Dit mag je niet doen. Goedemorgen, het is vandaag woensdag en wij zijn wakker geworden in Milaan. En we gaan nu maar eens de woord op, want het is, hoe laat is het? 1 uur. 1 uur, nou dat valt nog mee dat we nu klaar zijn. Vind ik echt meevallen. We hadden ook om 1 uur wakker kunnen worden. Dat is waar. Dus, we wilden eigenlijk naar een outlet gaan, maar we gaan maar eerst gewoon nog even kijken hier in de buurt naar winkels en zo. En ik heb vandaag mijn haar gedaan met een föhnborstel van Danique en ik vind het heel mooi. Dus die ga ik ook even aan het graf. Ik zit te twijfelen of ik vandaag een sjaal moet dragen, want anders ben ik bang dat ik het niet ga doen. Ja, ik heb gisteren sjaal gekocht. Ik heb gisteren sjaal gekocht bij Louis Vuitton. En deze wilde ik echt al heel lang. Tenminste, vroeger wilde ik die altijd op de middelbare school. En toen daarna was het een beetje vervaagd. En dan uiteindelijk wil je hem toch wel. Hij blijft een beetje op je wishlist staan. Dus toen heb ik hem gekocht en ik ga hem even laten zien. Nou, de unboxing. Dit is de doos. En dan haal je dit eraf. En daar is die. Een zwarte sjaal. Heel veel van jullie zitten. Een zwart lapje. Een zwart lapje. Waarom ga je dat halen? Maar ik ben er heel blij mee. Doe hem even om zoals die vrouw gisteren deed. Zo, ze deed hem zo lelijk om. Die ene blauwe bedoel ik. Die rode. Die groene. Die groene. Ze deed dit. Zo'n kakkerig flapje ook. Zo. En dan dit. Dit deze. Ja. En dan ook echt zo strak. Zo. Maar dat is natuurlijk geen doel. Zo gaan we het doen. Maar je staat zo wel leuk. Ja? Dus. Top. Oké, we lopen in Milaan nu. We zijn eindelijk de deur uit. En we hebben honger, maar klopt. En we hebben honger, maar elke keer als we dan de winkel zien, net als gisteren, gaan we er snel heen. En nu hebben we een NYX store. Dus daar gaan we even heen. Oké, this just happened. We staan, ik weet niet of je het kan zien door het, hoe heet dat? Zonnescherm. Maar we staan voor de Chanel winkel. En Danique wilde een Chanel tas halen in Milaan. En ik dacht, oké, ik ga gewoon rustig mee naar binnen. En ik dacht, de allerkleinste. De allerkleinste, gewoon een kleinschappelijk leuk tasje. Oh, en toen dacht ik, ik ga gewoon rustig kijken hoe Danique een smak met geld aan een klein tasje uitgeeft. En I don't care. En hoe lang zijn we hier geweest, denk je? 2 uur. Ja, hè? Misschien wel serieus. Ja, het was zo druk. Het was zo druk, we zijn hier 2 uur geweest. En we hebben allebei een tas gekocht. We hebben ook allebei dezelfde gekocht. Maar dan ook niet dezelfde. Zij heeft een... jij hebt lams. Lams en zilver met zwart. Lams en zilver met zwart. En ik heb kals met goud en zwart. En het is het klassiek model. En nu gaan we janken, want we kunnen alleen nog maar McDonald's eten. We kunnen alleen maar McDonald's eten nu. Ik ben echt zo blij. Ik had het ook niet, zeg maar, dit was het. Het was wel altijd een goal van mij om een Chanel tas te kopen. Alleen, op een gegeven moment boeide het me niet meer zo. En toen dacht ik, nou ja, ik kijk wel gewoon hoe Danique zo achterlijk is om het te doen. Maar je wordt gewoon even betoverd in die winkel. Het is zo fijn. Maar echt, al die tassen die ze tevoorschijn haalden. Ja, dat is het ook. Je ziet niet alle tassen. En dan vervolgens ga je vragen van, oh, hebben jullie dit misschien in die kleur? En dan komen ze met 5 modellen van een boybag aan. Ja. Het is wel mooi dat je dit filmt, want dit kunnen we terugkijken. Dit kunnen we terugkijken. Dit was het moment. Dat was de eerste Chanel tas. Het is 10 februari om 5:10. 5:10. Hoe voel je je? Content. Oké, laten we gewoon even doorgaan en blijven tot aankomen. Laten we nu naar het hotel gaan. Ja, om even naar te kijken en erop te kwijlen inderdaad. Jezus. Tijd voor de unboxing. Ah, heerlijk. Oké, strikje eraf. Weet je waar ik nu tegen kan? Unboxing is dat mensen de hele tijd de beschrijving van de verpakking en zo gaan zeggen. Ja, iedereen wil het product zien, dus ik ga daar ook geen lang verhaal van maken. Ik ga het gewoon ras eruit snieren. Want ik wil het ook gewoon zien en ik ben er zo blij mee. Oké, ik ga hem dus gewoon eventjes eruit rammen. Die wil ik liever niet meer zien. Let's open it. Oh. En dan de binnenkant. Dust bag. Oh yeah. Ik wil het nog zo met beleid doen. Dit is hem. Hij ruikt ook zo lekker nieuw. Oh. Love it. Dit mag je niet doen. Je moet hem eerst openmaken en dan trekken. Dat zei ze nog, anders beschadigd ik hem dan. Eerst openmaken. Ze hebben niet geluisterd. Ik heb niet geluisterd. Wat maakt nou even verschil? Ja, weet ik veel. Dat zij zijn.
Ja, want ze had ik heel panisch toen jij die tas pakte. Ja. Is meteen, ah, nee. Ja, ik rukte eruit. Ja, je rukte veel ding eruit. Je maakt dus die tas open. En dan heb je hier zeg maar eigenlijk het kleine tasje erin. Dit is gewoon een flap eroverheen. En dan is dit de binnenkant. En ja, meer kan ik ook niet echt zetten. Er zit nog één extra zijvank hier en dan hier nog iets voor. Ja, wat doe je hier in? Pasjes of zo? Ook niet echt. Volgens mij is die officieel voor als je naar een theater gaat of zo. Voor je theaterkaarten. Oh. Dat heb ik ooit gelezen. Research. Nou ja, hier kunnen mijn theaterkaarten in. Oh, ik ben er echt blij mee. Dit is hoe die tot hoever die komt. And I love it so much. Happy. Ik ben er zo blij mee. En nu gaan we kijken naar Danique de unboxing. Want Danique heeft ook een tas gekocht. Heerlijk toch dit gevoel. Straks heb je hem dus in je hand. Zelfs die dustbag is echt mooi. Ja. Ja. Ik kan niks meer hebben. Het lijkt wel mogol. Als je hem al ziet, je bent toch blij nu? Kiek te glunderen. Great, love it. Nee, zie, het staat inderdaad nergens op wat zij zei. Nee. Gorgeous. Happy de peppy. Snuiven. Lekker aan mijn tas snuiven. Hij ruikt zo lekker. Maar dit was echt, zeg maar, ik wilde hem ook echt niet kopen. Maar toen ik hem omdeed, toen, je krijgt echt een soort gevoel in je. Ja, het is ook echt die winkel. Het was echt die winkel en echt het gevoel. Anders had ik het ook niet gedaan, maar ik was daar en dan niet. Het was ook, zeg maar, als ze alleen hadden gelopen, zeg maar, zonder dat ze andere dingen gingen pakken, had je ook niet. Had je het ook niet gedaan, nee. Ik ook niet. Nee, want er stonden niet super mooie tassen daar. Ze vragen gewoon wat je wil en dan gaan ze, dan halen ze. Ze gaan precies voor je halen wat je soort van als wens hebt. En dan echt, het moment dat je, ik deed eerst je van Danique om. En ik deed hem om en ik dacht echt, ik deed hem gewoon om voor de lol van even kijken hoe het zou staan. En toen kreeg ik echt een gevoel van binnen en toen dacht ik, ik moet dit hebben. En toen had ik hem met goud gevraagd en toen, ja, dat is het gewoon. Dat voel je gewoon. Als het je tas is, voel je het ook echt. Dus het is niet dat ik... Ik krijg helemaal kriebels als ik hem deze... Ja, ik ben helemaal blij gewoon. Echt helemaal happy. En toen zijn we naar de Sephora gegaan, of dat was trouwens vanochtend al. En ook bij de NYX hebben we wat dingetjes gekocht. Bij NYX heb ik deze liquid lipstift gekocht. En dat is echt een hele mooie kleur. Ik had hem al opgedaan in de winkel. En ik zal het zo even laten zien. Want we gaan straks weer even flieken. En ik had deze hele vieze nagellakkleur gekocht. Ik dacht echt dat die leuk was. En hij zag er ook echt leuk uit. Maar het is geen succes op mijn nagels. Toen heb ik nog meer dit gekocht. Dit is een lipgloss die je lippen groter maakt. Een Plump It Up of Pump It Up Lip Plumper. En een nieuwe concealer heb ik gehaald. En was dat alles van NYX? Volgens mij wel. En toen heb ik bij de Sephora heb ik een foundation van Makeup Forever gehaald. En deze zie ik altijd bij NYX Tutorials en Desi Perkins en zo. Dus dit, deze wilde ik heel graag hebben. En aangezien ze geen Sephora meer hebben in Nederland, moest ik hem even halen. En de Beauty Blender, de echte. Ik had er eerst een van Makeup Studio. Eerst had ik er eentje van Forever 21. Die was eigenlijk heel fijn. Toen van de Makeup Studio. Oh, en dat was hem. En nu dus die echte Beauty Blender. Ben benieuwd. En hier nog wat make-up remover, omdat we dat waren vergeten. Dus ik dacht, ik haal het even een klein flesje. Heb ik ook nog deze. Dit is een elastiek. Zo'n invisible. Het schijnt dus dat dit niet beschadigend voor je haar is. Dus dat is mooi. En toen heb ik ook nog dit masker gehaald. Glam Glow Mask Supple Matte Clearing Treatment. En ik moet vaker maskers opdoen, dus daarom heb ik deze gekocht. We hebben ons even klaargemaakt. En ik heb die nieuwe lipgloss van NYX op het demonstreren. Ik heb er ook een nieuwe foundation op. En nou, ik ga maar weer een outfit ding doen in de wc sinds
daar de enige spiegel is. Is er dus echt een lelijk beeld. Ik zie het via de spiegel. Met een nieuwe sjaal. Een shirtje van de Zara. Normaal is de strepen echt niks voor mij. Broek van de H&M. Jasje Pinktail. En mijn nieuwe tas. Okay, we gaan lekker eten bij Nobu. En dat is een sushi restaurant. We zijn nu bij Nobu. En dit is een restaurant van Armani ofzo. En je mag hier binnen roken. Dat is super vaak. Maar daar is gewoon mensen roken. Maar je ruikt niet echt. En tot we staan buiten staan. Ja, tot je straks buiten staat. En je kleding ruikt. Maar goed, we gaan even lekker eten en drinken. Yummy, yummy, yummy. Heel leuk. Is die lekker? Inderdaad. Lekker dat die stukken erin hangen. Vegetarische tacos, sushi en kip. Ziet er goed uit. We zijn verplaatst naar boven. En we hebben een... we hebben net besteld. En we kregen een tweede cocktail, maar die was echt... er zit zoveel vodka in. Echt tegen de grond gaan, zowat. En dit is zeg maar de bovenverdieping. En als je binnenkomt, gaat heel de keuken je groeten. En heel het personeel. Maar dan schreeuwen ze echt eens van, ja, ja, see, of zo. Maar ik weet niet wat het betekent. Maar ze schreeuwen met z'n allen naar je. En ik hoop echt dat ik het straks nog op film krijg. Dat iemand anders binnenkomt en dat ze dat gaan zeggen. Maar ik heb zoveel zin in het eten. Die kaart ziet er zo goed uit. Ik hoop echt op het beste. En we zitten nu in bed te geiten op Desi Perkins. Wat een topwijf is dat, zeg. Ik ben dat ding kwijt. Oh ja. En we hebben vandaag bij NYX ook dit gekocht. Het is een ding waar je make-up kan opbergen. En je kan het ophangen. Je hebt drie vakjes waar het dus in kan doen. Dus dat is super chill. Dus ik ga daar nu even make-up in doen. Want als je nu de badkamer ziet, daar word je niet vrolijk van. Dus dat ga ik eventjes... regelen. Nou, ik was ermee begonnen, maar nu eigenlijk wel geen zin meer in. Ik ga lekker slapen. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie morgen weer. Doei doei!